Watchman-project. En daarachter hebben we Kalu-project. Project dat afgehandeld is door oud-DNA-lid Jitendra Kalu. Daarachter heb je nog een project. En enkele bewoners vandaar hebben mij geroepen om te praten over het probleem, want waarschijnlijk hebben ze geen water. Dus ik moet lopen, Kleidam, ongeveer half kilometer, om de mensen te kunnen bereiken. We gaan nu naar binnen. Bawa kabas? Kaya tanjay na busi mang? Ha? Tako na may kapasya. Pasti, Ha? meeting ka DCB kom na medyo pik ito. Ya. Serang kom kadang kadang op kom bereng kat Fa berpede. mulu masuk. O fara yung baka gomita berpede. O fara. Selain Aha, mafami pa ya sa de wajib ko tape mang. that's when only when I downgrade O dia tambe dre. I put one oversight so I put on bridge up there. Aha. Na kompana. O bridge me kipa. Ini kuan sing bridge waka. O puwaka. Yada Pujaya Boro National Project. Apa project ini? This maybe tasis ras no. Hey. Kita ada paipon dito. Hindi na wata para sa Ya. Aha. Apa project ini? Bisa national project to. This pakal national project. Aha. O dai Jaya Tang this house. This yeah to do. This all two house Jaya Tang ja. Maar you have licht ja so mishika ba? I have light. You have light? Only the water no bother me man. Eh? Only the A water no problem. Yeah. Ya bigi hagu dape mang? Get furu there. Ume hagu de. Yeah, di furu man. Okay, mo ye libena presi. Dus kaya baka langa dai gue mita berpe no? Lang. Ma ina watra jaso. No, me no di water. Ma demanja abra sei abwatra. De man abi dape. Dat is na national project abra abi. Masa ini aksi lanti. Me accident man. So Aye. take a water dape. Yeah. Mr. Fraser Alvin Green so. Yeah. Make me pay on money dape. Ja. And he tell me to buy a pipe to come here to. Ja. When I Falkland me dig a dam overside there. Ja. And let me put a pipe up. When me come reach Sultan here, he said that dam he want nobody can put pipe. So I bell Fraser right away. And me tell Fraser what the man say, and so Fraser say, well, you can't do nothing because sometimes I put them a court. Waktu o sultan no wang you permission. You don't want the pipe come over this dam. What they mean to that? May no ka sultan go aksi? Me go Sultan, me ask a man I want. Eh? Me ask the Sultan though, I live up here. Ay. Me ask a man I want. Me tell a man, boy, I mean, really need water for people like what someone body has to use. Hey, I come by. I come Kome by. person itanja. Get 5 I remember the back there. And me and my wife a 3 picnic here. Oh, ma sultan no wang you permission It's for a dam come. For pipe for come. dia pipe. No. Eh, you tak na nga sultan no You wang. know, man, me talk with DC. Yeah. DC said I'm going to talk with a man until now since last year. And me not hear the next. Ma okay, if you know di ka adang, Aye. dai kan lumapay tapadang to. Tapadang to. Yeah. Aye. Ma tapadang ano mino din ka problem to. No, but this time nobody now use this dam. Yeah. If you make one how fat pipe, them I want chink pipe so Yeah, one little hole and man go just make cross a dam. Ma famano wa pipe de long slang to. Yeah, that man me said I'll give one permanent that Yeah. one temporary thing. Yeah. Till more people can live here, then the water will go come from so. Okay. Ma yun na Suriname? get permission to live? Get stay in here. No, there's how much person live there? Get 5 of them by there down there. Yes. Where they walk give me fish walk and all kind Yeah. of thing. And me and my wife a 3 picnic there. Okay. Tell her guy come with them picnic and thing there by.
Dus alade smali se tanja I so. better pick me there, yeah? Aha. Alisa, Okay. how is just cancer? Okay, no mami shik ba dus your Aye. wife, your children and And then by them, this ja, is bij dit, no? Oké. Nee, goed, mijn mensen, dus jullie hebben het gehoord, gezien. Deze meneer woont al, hoe lang heet dat ja? Maybe starting this year. Oké, die man woont al van het jaar hier. Hij heeft zelf betaald. Because of water, For- me make me no want to come. Ja. But me got to come now. You understand? Het enige wat de meneer vraagt is dat hij toestemming krijgt van de autoriteiten om via een nationaal project een pijp naar deze kant te kunnen brengen. Omdat de meneer zegt van de man Sultan, Sultan. die claimt dat de dam van hem is of van zijn wijnenvader. I don't know. En dat de man geen toestemming kan krijgen om een pijp over de dam of dwars door de dam te plaatsen. Het klinkt wel een beetje onhumaan, maar minosap Sultan lijkt wel een persoon zo. Dus moga Sultan acties heeft, dat zij de man ik ja toestemming. And Mr. Fraser been grief give me the water. Yeah. But that the man who stopped the whole thing. Sultan. Or dus SWM ook Gio Water, Awatra. they man Ja. to give me from oversight so. Ja. They make me Okay. pay your money. Ja. And now, I mean, again, next, Mr. Fraser say, this man go carry my coat and all kind of thing. Me see, from there, a pipe come across that one, you know, say next about that one. Oké. Oh, een trapijp. You Dit know, dat look ik one there where Waggy Park somewhere. Ja, ja, dat ik And een that kalu come for give correct, the toch? people that way. Oké, oké. Nou, abon dat hoor, katori dus uitgeven meneer Gold Teeth, sorry mij kari toch? Omdat die TV Gold. Hè? Yeah. Maar zijn die original ding dan? Robert. Robert. En je nou een big fisher, fishman. Ah, ja, we walk a biggie pan down. Oké, mooi, mooi, mooi. Meisje, hoe gaat het? En heb je dus nou water alleen water, no? Now, water. Ja, ja, ja. Thing. Here so you get salt water when Yeah, rain yeah. don't fall. Ah, You but- can't give them haguda, you can't give them chicken, duck, nothing salt water. The man over there too. Abo. Ja, mijn mensen, ik sta hier bij de kruising. Aan de linkerzijde heb je het Nationaal Project. Aan de rechterzijde heb je het Lashman Project. Wij weten in het verleden, het Nationaal Project was van familie Sultan. Lashman Project van familie Lashman. Maar het gaat om deze dam. Dat wordt beweerd dat Sultan de eigenaar is en geen toestemming wil verlenen aan de meneer, meer bekend als Goldtip, om een SWM-buis dwars door die dam te laten trekken door SWM. Nogmaals, dat klinkt wel een beetje onhumaan, niet menselijk, dat de meneer geen toestemming kan krijgen om een SWM-buis dwars door deze dam te krijgen. Als u mij vraagt, ik heb 7 jaar gewerkt bij het domeinkantoor. Dus uit mijn eigen oriëntatie en kennis zeg ik, deze dam is van Lanti. Ja, heren, er leden, even komt Chimoro die zee. Peunde no ja zo. Dit is naar Nani Polder ook toe. Dus dit is naar het droog was voor Udai ook toe aan de helemaal baktrakzijde, toch? Ja. Ja. En wat is hier dan het probleem? Hier is het probleem dat we hebben klacht gekregen. Dat, ja. En de klachte is dat dit is een weg die van Lanti is, toch? Ja. Het is ook een openbare weg. Openbare weg. Ja. En we hebben klacht gekregen dat het is dat schutting, slot en alles. Oh, dus die meneer daar heeft een Schutting daar schutting daar gezet. En als de Ja. landbouwers Ja. een natte tijd willen Ja. naar binnen gaan Ja. en dan kunnen ze niet daar binnen gaan. U ziet het zelf, Ja. die grote schutting daar is. Ja. Dus wegens buurt Ja. onderzoek zijn we hier. Oké. Ja, Is dit... bewoners, Ah, we willen graag weten dat waarom en wie heeft hem opdracht gegeven ja. om die weg dicht te maken. Is hier van die groenteverbouwer Jurawan? Ja, zo vernomen we dat het zeker een Jurawan is. Oké, kunnen naar misap Jurawan, ja. Want ja, ama abing droog was baka seja toch volgens mij. Ja, ik denk ik naar presikba. Maar dit zeg je, Mohan, is een openbare weg, is van de overheid. Ja, oké. Nee, dan weten we dat ook.
Zo'n sluis dat ja zo? Zo'n sluis? Oh, dat is dan Nani sluis. Dit is dan Nani sluis. En hij is ook ja ontwatering. En dit is nou kan tak Nani brug. Ja, die zijn Dit is ook een Nani brug. Ciudad, no Messi. Voor het eerst Messi Ciudad. Is dat een probleem ja Ciudad? Ja, meneer Moenes, we staan hier Ah. aan de sluis en dit is een hoek. Ja? Losing, Ja, die het vanuit de Lahoreweg, de linkerzijde als ik hier zo kijk. ja. Is dat de hele linkerzijde van de Nani-polder dit water afvoert naar de quarantaine-rivier. Ja, En het stukje daar zeker een 1,5 kilometer van hieruit ja. wordt niet onderhouden. Hoeveel kilometer is het? 1,5 Oh, 1,5 kilometer. Zeker heel lang, maar Ja, het kanaal is bijna 1,5 kilometer. Het wordt niet onderhouden. Wat ik van RWP heb vernomen, dat ja. persoon hier dus aan landbouw doet en daardoor dan die machines niet kunnen komen, waardoor dan het onderhoud niet wordt gedaan. Dus verder Ja, wordt er ja, wel ja. onderhoud, dus tot waar de landbouw wordt gedaan, tot daar wordt de kanaal niet onderhouden. Niet en onderhouden. straks na zeker 2-3 weken, Ja, nu is de bloeiendheid van de paddy, na Ja. 2-3 weken zijn zeker dat de water dus daar gedraineerd zullen worden. ja. En dan Oké. vanuit hieruit gaat al de water dus naar de rivier uitgestroomd worden. Mhm. En als dit dan verstopt is, dan Ja, is ja, het ja. een hele probleem voor de hele sector eigenlijk voor dat hier. Vooral van de lage series. Ja. Begrepen. Meneer Sampat, waar zijn we nu? Is Bruto Nani. Dus, oké. Dus over deze brug hebben die mensen gesproken. Als je een beetje luid op kan praten? Ja. Kijk, je ziet dus dezelfde situatie van hier. Ja. Straks is het oosttijd Ja. en kijk, dit is naar de brug. Het is deze brug. En waar brengt deze brug jou naartoe? Twee naar Drooggewas Waar die mensen, van waar we komen dan, Oudai? en naar Bruto Polder. Naar Bruto Polder. Waar is Bruto Polder? Vlak droog gaan. Oh, droge kant. En deze is een particulier brug, Mohan? Dit is een overheidsbrug. Oh, overheidbrug. En hierover heeft die mevrouw, dit moet weg of dit moet hersteld worden? Dit moet Vraag. hersteld worden. Oh, dit moet hersteld worden. Dit moet hersteld worden Ja. en daar moet een scheiding plaatsvinden. Waar moet die scheiding plaatsvinden? Laten we even, laten we, Scheiding plaatsvinden zodat die mensen van laten we even gaan in het veld even. zodat Dus- die mensen van Nani en Bruto Polder Ja. niet met hun tractoren of koppel Ja. die weg gaan. Die gaan. Oké, oké. Dus daarom willen ze een scheiding daar hebben. Dus de dam moet worden doorgestoken. Dus dat mensen niet met hun vervoermiddel in het droge was kunnen gaan. Dat willen de mensen. Dit is Bruto. Oh, hier we zijn nu op Bruto. Aha. En dat was eigenlijk de scheiding, dat was de brug. De Ja. mensen kunnen van Nani gewoon rechtdoor naar Bruto gaan. Oké. En de mensen gingen ook gebruik van dit maken, van die drooggewas. En van hier, Mohan, kan je gaan bij die mensen daar. mensen daar bij de familie Oudai. Oudai. Oké. En ze willen dat die dam moet worden doorgestoken. Ja. Oké, oké. Nee, goed. Nu begrepen. En als het daar is Ja. doorgestoken, Ja. dan gaat die grote zware materialen niet daar. Niet verder kunnen. Ja, dan die dam gaat sterk zijn. Ja, ja. En die mensen vrezen van, hé, smij go voor de Sani. Ja, oké, oké. Oh, ja. Hai. Voor die brug. Ja. Hai. Ja, Als die laatst hier planten verwisseld. ja. Ik doe een beroep bij, voor de minister. Mhm. Zodat hij een aandacht denk ik, ik denk nog 2 weken of 3 weken. Ja. voor die oost. Ja, En als het goed zijn, als minister hier aandacht heeft. ja. Voor die landbouwers. Voor de landbouwers, no? Ja. Dit is bruto nani project. Oké, die begrepen. Maar niet Ja. voor ieder als het regent. Ja, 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 begrepen. Problemen hebben we meneer Boven. Ja, ja. Ik hoop dat het oplossing weer plaatsvindt. Dus helemaal afvalhout hebben ze hier gezet. Helemaal afvalhout hebben ze weer gezet. Dus we stellen. Mhm, ja. bijvoorbeeld ieder moet doorzoeken. Er moet oplossing komen.
Agora proses cahaya awak ke susu manian turo kalau tu perintah sampelnya. ना एक जने खाना एक जने खातिर एक जने के पीछे 10 जने मर जाए चाहे बलांग मने के बलांग देख हम ताकिले मनिया के देखी मनिया के न खाली होई हम ओलाई ला हिरा हम ओलाई ला हम आलो गाइस से भी लाया ई बेसुआ पे मनिया माकला जाएगा पण लाट के ले जाओ तुम भी कौन के काटे कौन चीज से अपन दोस्त बार उजन दमुआ हुआ पे दही लग से देंगवा चाहे रहे के ब्रिटो के हां तो क्लॉक और नानी के हां वन अंदर जब कॉम्बाइन है सो पास है तो ई भी दुई बारिश में दग जाए तो सिंगर फॉरवर्ड के दमुआ कटाई जाए वो मने वो एगो 4 बेल टेल वो थोड़ा बोले कंबाइन पास करी ना ना मोई फॉर बेल ना खाई तो फॉर बेल तो मोई फॉर बेल तो दिस एगो चाकरी मा हुआ तब ब्रिटो अपन खनित करे होइसे हम लोग जन ऐसे हम लोग यहाँ पे चाहिए ऊपर का वार bet ende ni ना वारो बेदे वार स्पेशल ni वार bet ende ni dawa ta gate na dito मंत्रो को वासी सा ni to thir को वासी यहाँ पे एगो पिक्चर है तो दस ऐसे बने जाए क्या और ऐसे जाए ano ka bedek damo dek idamo tak damo khabar तनी खांग बारे दमो khang bari ri to arto हम बताइए सुन जब मांगे हैं तो वैसे अपन बरोची सब ऑफर है बनाइए अरे ला बोले एक बगल है बनी रे गले बन जाए जब तूने मांगे मोफरा तो ब्रिज यहाँ बनी बगल है ना हमार के तो सोचे ना बनाइयो मारे लाठी के दाम ना लाठी के दाम हमार सोचे तब ऐसे तब रिजा कहूं ना बने कैसे ना बनी अबे हुआ वो माने या बोले तो हमारा वाला बने कैसे तू बोले ब्रिज वाला बनी अरे जैसे वो बोला कि हमार तो वो माने या बोले बपाल कर सके है उलांती बपाल करी मछली पर मुझे या मतलब claro बहुत घेर बच जाए सुनो तो लोग आइलो यहाँ पर एगो बस रेसिंग ले तो लोग ना बस अपलोसिंग मेरे को अपलोसिंग वो माने या सुन मना संपत या बारे वो क्या कहता है तब कहूं ना बने वहां दाम के सोचे वहां पे पहले डॉइकर्स लगाना पे इंदा तब ब्रिज यहाँ कंडी बना को भाई देखिए दाम के सोचे यहाँ ही बगल है मोई ले हाँ वहाँ तो लोग टाइम पर खाइला मतलब वो जानिए तो बारे में ऐसा तो दमो के अंदर हो करे हो ख्याल कर तो दमो के केक बनवाई से लांची बनाई से के ओ इधर बना लांची बनाई लांची बनाए हम देख खाली करी से क्या अंदर हो करे है लांची का एक अंदर हो करे रोज आई Het grootste probleem is als je een bedrijf hebt en je hebt inkomsten en je hebt uitgaven. En het verschil, als je uitgaven meer zijn dan je inkomsten, dan kan je dat als subsidie aanvragen bij de overheid. En dan komt de overheid in. Maar bij wat we zien bij het SZF, en dat is dus ook de afgelopen jaren een normaal verschijnsel geweest, dat het SZF alleen de uitgaven doorgeeft aan de overheid. En de overheid komt volledig in met dat bedrag, zonder dat er verdere verrekening plaatsvindt met de inkomsten van het SZF. Dus wat je krijgt is dat op een gegeven moment het SZF een pot begint op te bouwen, want de inkomsten worden niet besteed. En dan zie je het ook in de bedrijfsvoering dat het SZF de afgelopen jaren andere zaken is gaan doen. En wij kunnen niet een verzekeraar subsidiëren volledig, terwijl je wel inkomsten hebt en dit is niet verantwoord aan ons. Dus wanneer wij niet betalen nu, of wanneer we in elk geval kritisch zijn met de betaling, dan moet men niet schuin aan de overheid kijken, maar we zoeken verantwoording en rekenschap bij het SZF. We willen wel weten, want we kunnen niet een stichting welke als oogmerk heeft geen winst te maken, blijven subsidiëren terwijl je eigenlijk je inkomsten niet wil verrekenen met ons. Als wij zien dat de bestedingen van het SZF meer zijn dan de nood die zij aangeven, dan gaat bij ons wel een belletje rinkelen. En we leven niet in een andere wereld om te weten dat het SZF inderdaad een heel luxe leven leidt. Overheadkosten, heb ik begrepen, zijn bij de 8 miljoen tot 10 miljoen SRD per maand. Het is echt voor ons een raadsel van waar het SZF dergelijke middelen verkrijgt. Maar als ik inderdaad kijk naar de gelden die worden aangevraagd, dan kan ik het best begrijpen dat men winst maakt. En dat mag absoluut niet. SZF moet terug naar hun core business. We moeten gaan naar de eerlijke zorg voor iedereen. Dat is ons doel als overheid. We willen zorg hebben overal in het land. En mensen moeten niet in een positie komen, nog de patiënt, nog de dienstverlener, moet in een positie komen dat ze afhankelijk zijn van één organisatie voor hun ontvangst. En je ziet wat het probleem is deze maand. Dat de mensen dusdanig afhankelijk zijn geweest van het SZF, dat toen wij de betaling naar het SZF on hold hebben gezet, dat een heleboel instellingen gelijk in problemen kwamen. Edward Belfort. De president heeft gisteren een presentatie gehouden over wat men heeft aangetroffen
van de vorige regering. En de president die heeft er woorden gebruikt als onbehoorlijk, onethisch bestuur. En samenvattend is het gekomen op een financiële catastrofe welke men heeft achtergelaten voor de nieuwe regering. U hebt de vorige regering altijd zeer kritisch beoordeeld. Mogen we een reactie van u nu op hetgeen gepresenteerd is geworden gisteren? Ja, ik heb dus niet alles kunnen volgen, want ik was op straat en ik heb deels op de radio beluisterd. Om te beginnen met die persconferentie van de president. Ik denk dat de president, als we de grondwet goed bekijken, dan zou de president artikel 90 lid 2 van de grondwet in het Huis van het Volk moeten komen. Het parlement is zoals het college vaststaat. Daar is duidelijk omschreven dat de president verantwoordelijk verschuldigd is aan het parlement. En dat zou hij zaken hier uit de doeken moeten doen. Waardoor wij als vertegenwoordigers van het volk hem dan vragen konden stellen over die zaken. Maar goed, het is niet gebeurd, maar hopelijk maakt hij die fout niet meer. Want wij zaten aan één kant toen hier in het parlement om te vragen waar de president blijft. Bouterse, durende op Bouterse, een aantal keren ook en hij kwam niet. Dat is één. Nu een deel van de dingen bekend is geworden, had ik graag dat de president zou bekendmaken dat hij de gestolen middelen met onmiddellijke ingang zou terughalen van de mensen die ze gestolen hebben. Want dat was de rode draad van de campagne van alle oppositionele partijen toen. De gestolen middelen zouden we terughalen. We hebben gezien de buitenlandse schuld is bijna $3 miljard. Ja? En diverse leningen bij lokale banken. De dag van inauguratie van de president lapt de directeur van SPSB Bank, als de informatie klopt zoals de president dat heeft gezegd, om een overmaking te doen van bijna 300 miljoen SRD, heb ik begrepen, naar een bouwfonds. En de directeur van de SPSB Bank was eerder al in afspraak geraakt. Waarom zit de directeur nog daar? 1, 2. Al de mensen zitten nog op de posten. Terwijl de president niet tools heeft. De president heeft genoeg tools om die mannen direct aan te pakken. Direct. Deze mannen moet je met de harde hand aanpakken. Dan hoor ik tussen januari en mei 2020 meer dan 3000 mensen in dienst genomen. Er is een kostenplaatje gepresenteerd van bijna 64 miljoen zou dat de staat per jaar kosten. 62 miljoen. En laat iedereen nog op post. Iedereen laat je nog op post. Je komt de eerste dag op kantoor. Computers, meubilair, laptops, printers, voertuigen weggedragen. En je gaat die dingen niet halen. Terwijl je alle tools hebt in handen om die dingen te halen. Het volk ziet dat. De mensen die de dingen hebben genomen, weggedragen, dat wel verduisterd, die zitten nog rustig thuis. Velen zitten nog op diverse posten nog. En dan zeg je in de abnes, kan de man kan go, de man kibride iwan kasi of dit. Hey, luister nou. Die dingen moeten terstond, moet je die dingen zijn gehaald. Terstond zou die mensen misschien 2 uurtjes de tijd hebben gegeven om de zaken terug te brengen. Anders was het risicoman. Direct hartslaan. Direct hartslaan. Ik ben man van de harde lijn. Ik zal niet afstappen van de harde lijn. Direct hartslaan. Je hebt alle tools in handen. Die mannen hebben je eigenlijk het werk onmogelijk gemaakt. Een kuilen gegraven voor je om te vallen. Je ontdekt die kuilen en je lacht de mannen toe. Ik zou anders reageren. Nu is er geen geld. Elke keer als er een regering komt, gaan ze naar de government take. Bouterse heeft het volk gepakt. Government take zou
weggehaald worden. Allemaal verhoogd aan de government. Maar in Santoki, ik, zoveel anderen hebben gezegd, toen kom, we gaan tik ammonie aan de voeren. Kasreserve, ook schandaal. Rij- en voertuigen, belasting, zoveel miljoenen. Er is een vraag gesteld naar de minister van Financiën. Hij heeft geen antwoord. Hij zegt, hij is het antwoord verschuldigd van die rij- en voertuigenbelasting. Het volk luistert hoor. Het volk luistert. Dus dan betekent het volk, potje dat bij mij nog maar goed kan niet. Die mensen stonden in lange rij, dag en nacht. Voor pai, rij- en voertuigenbelasting. En you know, op alle tools, dan nog goed kan niet. Je tak in op antwoord die afvolk sa potje dat bij. Dan ga je nu, in plaats dat die boeven, schurken, bandieten gaat aanpakken, dan ga je het volk verder uitmelken. Je komt met verhoging van governmentiek. Dat in SRD. Die brandstofprijs was heel laag. Ik geloof 2,95 of 2,98. 2010. Buiten ze komen, naar boven geklommen. Dan kom je niet meer, terwijl het volk gestemd heeft voor verlichting. Dan ga je direct aan de governmentiek. Iedereen in SRD bovenop. Dan zeg je, niemand gaat het voelen. Als de brandstofprijs omhoog gaat, alle goederen en diensten gaan de lucht in. Dan zeg je verder, subsidie ga je afbouwen. Belastingschijven ga je aanpassen. Tot die boevenschurkenbal die te zetten met die miljoenen. Rustig, ze lachen. En je maakt geen aanstalten om die dingen te gaan pakken bij die mannen. Iedereen is bekend. Iedereen is... En terwijl je daar zit te vergaderen, vluchten de boevenbandieten schurken het land uit. Die boevenbandieten schurken vluchten het land uit. En je zit daar en je kijkt ernaar. Het volk ziet dat en het volk raakt eigenlijk ontmoedigd. Het volk verliest vertrouwen in jou. Ik heb signalen gegeven aan de regering van, luister nou, die stemmen die omgezet zijn in zetels, zijn niet van een politieke partij. Er hebben 17 partijen meegedaan aan de afgelopen verkiezingen 25 mei. NDP, of VHP, NDP, ABOP, NPS, PL en de BEP 6 maal hebben stemmen, zetels gehad van het volk. 6. Betekent 11 zijn door het volk afgewezen. En je hebt, VHP heeft 20, ABOP heeft 9, NPS 3 en PL 1. Om de coalitie te vormen, om die job te gaan klaren voor het volk. Dan zit je daar. Ik zie het zo hoor, ik hoor die stemmen van het volk, ik zeg wat bij het volk leeft. Dan ga je daar nu om het voor het volk te verzwaren. Het volk heeft het al moeilijk genoeg. Het volk stemt voor verandering, je komt direct naar governmentiek. Niet iedereen heeft een auto, maar iedereen gaat het voelen. Want je moet naar de winkel. Nutsvoorzieningen ga je afbouwen. Afvolk je quiz, afvolk no kiri. Belastingschijven ga je aanpassen. Terwijl zoveel mensen in de private sector geen belasting betalen. Je kan makkelijk aan het geld komen. Makkelijk. Al die grote verdieners die geen belasting hebben betaald. Presenteer dat ding aan het volk en zeg die mensen, sommige jaren ieder achterstallig, we nakkie dat. Al die grote houttransporten zijn vernietigd passie. Je stopt ze niet. Die scallions, ik heb niet gehoord dat die scallions gestopt zullen worden. Ze zijn nog op een stuurmeer, Pamaka, Matawai gebied, noem maar op. En laatst 6 scallions aan die strandbrokkenpondo. 6 scallions daar vernietigen aan die strandbrokkenpondo. En ik hoor niets. Dus aan de ene kant doet de president onthullingen, maar een plan van aanpak, rigoureuze aanpak om de mensen direct aan te pakken, mis ik. Dan hoor ik een commissie, presidentiële commissie gaat ingesteld worden. Dat ding zuiver een justitieel onderzoek ingesteld moet worden. Speciaal rechercheteam. Je zou gelijk hier wetgeving naar het parlement moeten brengen. Taalplukwet.
We hoeven het wiel niet opnieuw uit te vinden. Het wiel vindt opnieuw uit. De man vervoeren, de man is naar vervoeren, de man vervoeren afvallen. Helemaal, het land is leeg geplunderd. De wetgeving dat de solide, gelijk dat president bij Mexo, de wetgeving met contact met Tamara Ving. Direct inreidsverbod voor alle ministers. No man, ik weet. Wat mij schaduw de man. De biggie paleizen hier en daar. Holland takawan jepju, Amerika takawan jepju. If je wetgeving niet sluit naar dicht. Actie-assistentie. Stel gelijk een Fiat in Surinaamse Fiat. Voor voor alle de paleizen, alle de waggy, alle de dis naar de ma, naar de buitenvrouw, anu. Want dat is bloedgeld van het volk. Ik mis dat aan dat. Ik mis dat. En dan moet je ook merken afvallen. Dat zou niet zijn stem die meneer Belfort. Look at hem verhoogd belasting. Look at mijn pai. Look at mijn olie die ik bij toen lees met 3 erko in een wiki in Milwaukee. Dan doe de man 3 erko moro. Nee, Queens afvalk. Je kan Queens afvalk baka. Bouta Queens afvalk. Je kan baka. Volle tembe musko. Je kan Queens afvalk baka. Mi hoop echt. Tak de machine tak de maatregelen zijn de man kondig aan. Ocha jugu gide ma met tegi elk. Mina mama luko. Dus even na ma vastrati. Samet taki moet vang op tak boy. Afvalk ook kastrati. Mina wani. Maar mi sap otranga mi worok ofu bouta sok mo pota pasturu. Dan kan het niet zo zijn dat bouta ze ewaka lekwa uitgedost te pauw. Ik ga naar Palmontein daarbij. Ik ga een interview af. Ik ga bakana met dat programma. Daar mag je lachen bij met een smile. En mijn vrouw vervoeren Palmontein. Next minuut tak Palmontein. Dan moet ik Palmontein bakken. Next minuut heeft dat hij. Afvallen keluku. Als Palmontein is gestolen door Waldring, Bouterse Waldring. Meneer is aan dat hij. Dus het volk, kijk nu, dat zou deno. Hoe poerbouwde zijn we bij boem, hoe potju, hoe niet doe het is zo wat. Dat de signalen zijn me vang op met wat ik nu doe. Ik ventileer naar de regering. Naar waarschijnlijk regering. Misa ba volk die zie. Volk, kijk even de kat uit de boom. Tap social media, de wij begin passen berichten ba. Met volk de berichten. En ik kan tegen u dat de berichten dan mooi. Regering. Watch your steps. If you meet them of they might come meet you, they must be there come meet you. Stop asan dat die regering. They must go make you fadong. If you make afspraken dat de man moet komen meet you, ik weet niet waar. Ja, dan moet je taki friendly eten. De mensen vervoeren, afvallen buiten, afvallen uit. Pot akkoorden in mama schulden. Met actie, met beggie regering. Not tak naar de man die smoro. Zijn een stelletje boevenbandieten, schurken, criminelen. Anders, je gaat van regering. Je gaat van. Het is al het vast aan de grotari. Maar waar is het eerst? En van zo'n gosse door het ook. Samiyere is de. Ama no konja naar parlement. Hoogste college van staat. Ama go in persconferentie. Want la pressie. Ze de fout zijn boten. Ze bij mij kan maar beginnen met kikba. Eerst moet je hier komen. En dan kan je horen op persconferentie. Want hier zijn de vertegenwoordigers van het volk 51. Voor actie. Zou je go doen voor go take the money. Want dat ube taki. Meneer Wijk afvassaat. Daarom ziet u dat een VHP 20 zetels heeft gehad. Omdat dat volk je werk vertrouwen op dat volk dat je inderdaad je take the money, stemt op niet meer, take the money, zet hem af voor nou, iedere keba. Meneer, en toen zijn we tak voor zijn verkiezing, toch? Agressieve toen zijn we tak voor zijn verkiezing. Dan toen nu, hij verschilleren. Akkoord zijn we het uit de speakerboxen. Voor zijn verkiezing. Na geluid zeg ik mopelu. Hij verschil. En dat volk is je dat zei. Dus mijn hoop dat de regering draait aan de hesbite paar botten. Want dit is nog kan. En vervoeren ze maar vervoeren. $3 miljard buitenlandse schuld.
Binnenlandse schuld dacht ik is van 4 miljard. Het is met de man, volgens mij, het kan aan de man. Shoot, je drinkt koffie aan de man, dat afvallen ke de. Afvallen ke de derde. Hoe vergiet afvallen? Regering vergiet afvallen. Afvallen zegt, ik ben go Halloween, en Paramaribo, en district, in binnenland ik go. Tegen afvallen tak pot me, je sang maar doen aan de man. Afvallen lukt je eerst wat trouwens, tak boy. Nou man die zegt kon ja, ik ben vertrouwen man. Ik kon toen lezen 3 lezen. Vooral takabong, ook ja voordeel van twijfel, maar pot jou. 20 zetel, fee happy. Abop 9, NPS 3, PL 1. In totaal 33. Sang en weer hou aan regering. Fu, 3, dat kracht toch op gomit man. Dat heeft afvallen gewoon niet. Dat kracht toch niet op gomit man. Zo'n juru toch? Toen we hier regering. Dat jongen. De ma bere moest het draaien. Want toen ma bem strot ook maar. De ma chica se vrego. Mera a secretaresse van hoofddraad naar Holland de ma horing. Send kom baka. Dat wordt dat allemaal op vrij spelen. Pede wani. Pede wani de ma go. En dan volg nog pekasan die zit toch. Dan een miljoen hoefdraad vervoeren. Alla de ma van vervoer de money. Bobigi also. 10 gram chip bobigi also. De ma nog de rust toch. De miljoenen dollars zetten in de kluizen van ze. Of naar Zwitserse banken en de. En je neemt aanstalten voor te money. Niks in het doen. Mijn actie misref af. Saibsa nou. Maar dat is saibsa. Dus hoe hoop dat je? De man toen afvallen tak ere de staat voor de Marokko. Met actie regering of met begi regering. No goes doen na de man go drink koffie. De man zijn staatsgevaarlijke mensen. De man zijn best dong. De man vernietigen her een mooi kodre zo voor de man vernietigen. Allemaal 4 op probleem nog. 3 opteken de man. Gisco mandaat af wetgeving moet pas aan wetgeving kon direct daar zo. Maar kon nakken direct hamer stuk bab. Fiat is ingesteld en beslagname met assistentie van het buitenland. Train Fiat, ik van Holland toch. Maar wat dieren wat zo naar Holland. Maar liever wat bigi als zo naar Holland. Maar draaien in beren tapu. Dat moest kon ja zo. Want de man is vervoeren 3 miljard per go. Alle de buitenlandse leningen per amonigo. Zet hem maar doen aan ammonie. Dan de 3 passes zet hem maar asfalteer even lap de passie. Dan dat amonigo. Dan dat amonigo. Afvallen ke luku ergens. Mi hoop echt om te domino als je dat krijgt eten. Maar als je niks eten, mi jere voorlopige schuld naar 3 miljard. Buitenlandse schuld, 3 miljard. Dan gaat binnenlandse schuld voor mij voor miljard. 7 miljard. Bij de monigo. Bij de monigo, 123 leningen de matiki. Hoefdraad. Masra kromo soeten of amaling. Don tape eten na SPSB bank. Iedereen maar met koen afspraakbaar. Op diverse locaties je tak je horen kon alamang. Met tegen regering, you know, maar horen kon alamang. De mo potisto in je studio. Regering wist van you know, maar horen kon alamang. Horen kon rigoureus dat. Beter strak dat je no slap. Beter je strak dat je no slap. En toen wat met tegen regering, beter dan maar tak je strak dat je no slap. Maar dat is absoluut afspraak in mijn transitieperiode. Maar als aan die snel lukken, ah ja lukken.